En welkom bij het tweede Jelle Oerl van Oorwien Live, het muzikale dorpslijn van Friesland. Het is radio, het is televisie. Als je nou beeld op gaat, dan zie je misschien nou al een heel soort band de studio inkomen. Van de radio. Hoi, hoe heet jij? Faya. En hoe heet jij? Tessa. En hoe heet jij? Marissa. Oké, loop maar lekker door die kant op. Want intussen hebben we in de studio waar de fanfare van Jester Rijnkrijk spelen had. De fanfare zit nog gewoon. Ik geloof zo'n 160 band die nog binnenkomen. Het is een mooi publiek, zo, hè? Ja, super. Ja. Super. Dat kan wel vaker. Ja, nou, ik ben wat bang om ze het eerste Jelle Oerl te doen. Want ik denk, we zijn misschien wat ongeduldig. Ik snap het. We gaan eigenlijk nog even wat spelen met hem. Zeg maar eerst wel even binnenwijzen. Binnen alle binnen. Ja, kom maar een beetje terug. Dan kun je al een beetje in beeld komen. Gert, cameraman. Het is lekker druk zo, hè? Ja, jongens, let even zien. Dat zien al die band. Jongens, even zwaaien voor de camera. Hey! Hartstikke leuk. Winnie, waar is Winnie wij daarnaar? En hier is nog een compaan die soort verhalen hebben met waan. Dit is de meneer van Vitens. Waar maakt van de beiden haar? Deze en deze is van de provincie. Ik ben van Vitens. Ja, dat klopt. Stel je hem zelf even voor. Doeke Skippers. Zullen we daar even heen, jongens, voor het beeld net? Ja, kom maar mee. We gaan even op dirigenten dingen staan. Ja, kom maar even. Ja, nee, dan dat je meer toch bent, hè? Ja, even draaien, Sjoerd. Kom maar. Stel je hem zelf eerst even voor. Doeke Skippers van het wettenbureau Vitens. Ja, en jou binnen? Erik Vos van Friesland. Precies. En deze band, leuk om te binnen! Die ben je net, zeg maar. Ja, lees het verhaal zelf even uit. Het had mij een battle, een game. Nou ja, zelf, vertel het maar even. Nou, dit doet een battle, een game. Wij willen graag, als Vitens wettenbureau, we zijn duurzaam bezig. Maar we willen graag dat mensen teruggaan wat het betekent dat je met wetten bezig bent. Dus wetter en energie. Nou, de ben je door een game. De ouders zijn maar een app bezig. En ze proberen weer een beetje, die meesten thuis, ja, een beetje terug te krijgen wat het nou betekent. Hè. Wetter heeft niet alleen het mooiste maar wetter, maar ik maar energie. En wij willen graag de energie naar beneden. Hè. Nou, dan ben je maar de app of maar de game bezig bent en de mensen ordenen maar de app. En ze in gesprek mogelijk worden, dan hopen wij dat ze een beetje het gedrag verhoren. Zodat wij eigenlijk als Vitens een beetje maar het energie naar beneden kunnen. Ja, dat je bewustwording komt al naar voren. Hè? Ja, dat is voor de provincie ook heel belangrijk. Ja. Maar het is voor ons ook heel belangrijk dat we hebben heel veel kennis op het gebied van watertechnologie. En wij denken dat wij met onze de kennis ook in de wereld oplossingen kunnen genereren. En daar zijn natuurlijk bedrijven en dergelijke voor nodig. Dat is ook goed voor de Friese economie. Ja, absoluut. Ja. En ja, het rijdt al die economie, maar ergens met het water in, hè? Ja, dat is absoluut zo. Het water is hier geen probleem, maar in andere delen van de wereld uiteraard wel. Ja. Nou komen we bij, ik denk 160 band. Wat Jim en dat is hartstikke mooi zijn. Ja, je moet dit keer wel even prachtig in beleidsplan en weet ik al wat zetten. Hier maar we de meesten en vooral in de weekend bij beloeken, hè? Dat klopt, ja. Je kan natuurlijk beleidsstickers en een mooi ding op kantoor doen. Maar de meesten moeten zelf doen. En wij kunnen natuurlijk minder wetten produceren, maar als de meesten thuis er niks mee doggen, ja, dan jou dat niet. Dus de meesten moeten thuis doen, want ze moeten bewust worden wat dat betekent. En dat de mensen thuis het bewust worden, dan kunnen wij op een bepaald moment wel naar beneden. Ja. Dat is de doelstelling. Ja. En deze band ben al je fanatieke helpers wat dat betreft? Uiteindelijk wel, dat je wel vanuit. Ja, het start zijn natuurlijk nou. En we hopen dat ze al enorm graag mooi dan gaan. Zodat wij als wettenbureau ook mooi naar beneden kunnen met het energieverbruik. Maar daar hebben we hun al benodig en hun ouders. Ja, precies. Ja, eigen ouders, ja. En we krijgen nog een mooie mascotte erbij, hè? Ja, dat is voor mij ook nog een grote verrassing. Ja, want er moest een naam komen, hè? Ja, ik heb hem niet verzonnen, hoor. Nee. Zullen we dat aannemen? Want hier is de mascotte. Praat die hek of net? Nou, ook een iets beetje. Ja, ik heb je kot niet, piep ik altijd samen. Maar, Winnie, de beste een van de projectleiders. De mascotte had nog geen naam, hè? Nee, ja, hij had inmiddels wel niet, maar die is zo als bekend, maar het is toch voor u. Ja, maar nou had ik het zo, daarom weer het vervaarlijk zo mooi. Ik dacht, wij moeten even een versje doen. En ik denk, het is een klassieker, 2 emmertjes water halen. Nou, dat moet goed komen, toch? Nou, zou deze generatie dat kennen, vreeg ik me wel. Kun je hem 2 emmertjes water halen? Nou, als de fanfare nog even spelen, zullen we de machine even jongen? Nou, kom even naast het. Wat zullen we dan maar bij jou wij rond op Pieter Bosma, want die is de baas. Ja, die is de baas. Zullen we even een keer oefenen? Wie zal even een keer oefenen? Ja, best. Ja, dat is goed. Komt goed. Even spelen en dan probeer je wel een beetje mij te jongen. Ja. Ik geef het met mijn linkerhand geef ik het aan. Ja, dus even wachten. En
Nou, ik doe even tussen de benen. Want, had hij van je mij toch de mascotte, wat voor namen die hebben? Had jij meegedaan? Nee. Nee, heb jij meegedaan? Nee. Wie heeft van jullie een naam bedacht voor de mascotte? Daar, oh, dan maakt er... Nou, roep eens! Winnie, kom er even bij met de mascotte, want er moest natuurlijk een naam komen. En je mag een heel proteinsturing zo. Ja, klopt. Iedereen had heel goed zien bij zien mijn namen. Maar ja, het zijn al je namen die het eigenlijk al bekend zijn. Bijvoorbeeld Yogi en Wally. Maar dat mochten we al in het broeken. Dus het is een beetje oors worden. Is even een bekend meidje? Ja? Ben je er klaar voor? Ben je er klaar voor al, ja? Ja? Het is Douwie. Douwie! Dag Douwie! Ah, neem maar roer je. Ja, meisje programma wel prachtig. Ziet er prachtig uit. Kom staan nog even op een bank zitten in de Noorderwind studio. Ja, dat is ik prachtig nou. Wat een leuk project. Wat doe je in verder uur nog? Want je hebt een hele wandeltocht niet? Ja, we hebben nu een hele wandeltocht die. Nou, we zijn haast een heel burg, denk ik. Dus we gaan haast eerst naar huis. Maar man je mannen, dan komt er een heel groot boot op Squalm staan. En die onthullen we naar mij zien om. En daar komt de score op tussen de wieken. Dus we hebben een battle tussen Oudlongen en Kammergeburen. En daar komt dan de score op. Dus we elke dag geven we een van de band of waar dan ook maar de score daarop zetten. En dan weten we wat het staat. En dan maar de Christ of voor de Christ. Dan weten we wat doen had. Waar is ergens meer informatie te vinden? Is er een internetsite? Ja, er is een website www.wijkenwaterbattle.nl en we Twitter, Wijkwaterbattle, dus Facebook, dus we zijn overal te volgen. Ja. Mijn mascotte en een game, oh dat wordt hartstikke leuk. Dat dacht ik ook. Zeg maar Pieter, waar is Pieter? Eén keer, het completje nog. Ja, ik ken hem wel even. Zeg maar ja, nog één keer dames en heren. 2 emmetjes. Succes, meneer Vitens. Dankjewel. Het heb je nodig gehad. Wat een geweldig initiatief. Succes, meneer Provincie. Ja, we zijn hartstikke lief dat Vitens zit dat. Ja. Leuk om te winnen. En, Winnie en de mascotte die hier naar de Oren Studio taal bedankt. Jim, al je bedankt voor je komst. Er is ranja, er zijn cupcakes, dus en alvast een goed weekend. Van Varen, ik dank u wel voor deze extra intermezzo nog even. Tot de volgende keer. Super, dankjewel. Goed, ja, dat was hartstikke leuk. Wat een feest net. Tevreden Mickey, het is Noorderwind Live.